Welkom bij De Nieuwe Wereld, verdiepende gesprekken in een tijd van verandering. Mijn naam is Marten van Rijn en vandaag zijn bij mij te gast Jupijn Hafmans, onafhankelijk strategisch adviseur, en Martijntje Smits, techniekfilosoof en ingenieur. Welkom allebei. Dankjewel. Leuk dat jullie er zijn. We gaan het vandaag hebben over de weerbaarheid van onze democratie en solidariteit ten tijde van corona. En dat is eigenlijk naar aanleiding van een opiniestuk dat in het Parool is verschenen van jouw hand. Mm-hmm. Getiteld Mensen vrezen de restricties meer dan het coronavirus zelf. Ja. Zou je kort willen vertellen waar het artikel over gaat? Ja, de titel heb ik niet zelf gekozen. Dat doet het Parool dan, hè, naar aanleiding, want het is gewoon een quote. Ik vond hem wel mooi gekozen. Het dekt niet helemaal de lading van het hele artikel. Maar wat ik merk is dat in mijn omgeving mensen vooral de restricties vrezen van de overheid. Dus alle maatregelen die over ons worden uitgestort. En dat ze denken, oh jee, als er maar niet weer een nieuwe lockdown komt. Als we maar weer gewoon kunnen werken in het theater, op scholen. En niet zozeer dat mensen bang zijn voor het coronavirus. En dat vind ik een hele opvallende constatering. Vormde dat voor jou ook de aanleiding dan om dit opinieartikel te schrijven? Nee, dat niet zozeer. Het is wel onderdeel daarvan. Maar de aanleiding was dat ik merkte dat het debat wat er gevoerd zou moeten worden als het ons zoiets enorms overkomt, of het nou het virus is of de maatregelen, maar er is echt wel heel veel aan de hand, dat het debat daarover verlamd is, zou ik zeggen, en verhard. En dat als je een debat aan wil gaan of vragen wil stellen daarover, dat dat over het algemeen bij veel mensen niet wordt gewaardeerd. En dat vind ik heel eng, omdat inzichten die we als maatschappij, maar ook de wetenschap ontwikkelen, die hebben daar schade van. Dus dan krijg je een verenging van het discours. En dat zie je nu ook gebeuren. Ja. En dat lijkt me niet goed. Daar staan jullie natuurlijk eigenlijk beide, denk ik, aan dezelfde kant dat jullie dat zien gebeuren. En dat is ook vanuit die gemeenschappelijke invalshoek volgens mij dat jullie elkaar hebben ontmoet. Ja, ik denk dat we allebei hartstochtelijk aanhangers zijn van de maatschappelijke dialoog. Zeker als er complexe vraagstukken zijn. Ja. En de coronacrisis kun je toch wel makkelijk, met groot gemak, een complex vraagstuk. Scharen, ja, als met heel veel kanten, medisch, juridisch, grondwettelijk, met alle maatschappelijke implicaties enzovoort. Het is echt een wicked problem. Precies, en jij hebt ook veel onderzoek gedaan eigenlijk naar deze complexe soorten type vraagstukken en opgepromoveerd. Ja, ik denk wel dat je dat een rode draad in mijn onderzoek tot dusver kunt noemen. Dat het gaat altijd over maatschappelijke controversies en dan meestal over wetenschap en technologie. Ja, dat klopt. Ja. Bijvoorbeeld in mijn proefschrift heb ik een aantal van de controversies over technologie laten zien. En dat die ook altijd met eenzelfde soort patroon verlopen. Dus met de uiterste. Ik heb dat voor corona nog niet zo precies onderzocht. Maar ik denk dat dat wel parallellen vertoont. Dus zeg maar alle maatschappelijke visies die zich daaromheen ontvouwen. En ik denk ook dat we er op een hele onhandige manier nu maatschappelijk mee omgaan. Dat in mijn proefschrift laat ik zien dat je wel degelijk met elkaar over in dialoog kunt. Ook al denk je dat de verschillende standpunten elkaar uitsluiten. En dat is ook precies eigenlijk waar we het vandaag natuurlijk over gaan hebben. Over hoe kun je nog met elkaar in dialoog in deze tijden. Want wat jullie beiden in die zin zien, is dat het debat op dit moment verhard, om het zo te zeggen. En hoe hebben jullie dat zelf ondervonden, om eens te beginnen? Ik heb dat zelf ondervonden doordat ik merkte dat een aantal mensen in mijn omgeving toch met enige terughoudendheid, maar ook spijt, hun geluid over corona alleen terugvonden bij een partij als Forum voor Democratie. En ik zag dat met ledenogen aan, omdat ik zelf wat meer links ben voorgesorteerd. En
ik eigenlijk ook geen weerwoord had als ik zei van nou ja, er is bij verkiezingen wel ook wel meer aan de hand dan alleen corona. Maar als je dat zo belangrijk vindt, en dat kan me ook alles bij voorstellen, dan kom je eigenlijk alleen bij zo'n partij uit. En dat vind ik heel raar. En ik heb daar ook contact over gezocht met een aantal linkse politici. En daar werd ik niet door gerustgesteld. Want het wat voorkomen. Een letterlijk citaat was dat het voorkomen van doden door corona nu absolute prioriteit was. En daar schrok ik van. Want dat kan natuurlijk niet. Dat is nooit absoluut. En dat was niet a figure of speech, maar dat was echt zo bedoeld dat alles daarvoor moest wijken. En dat is heel eng. Omdat als je dan daar iets tegenover stelt wat misschien anders. Een andere aanpak of wat milder zou kunnen, dan is dat gelijk bedreigend voor die aanpak en die opvatting. En je bedoelt eng in die zin dan natuurlijk ook als echt een vernauwing, vernauwing van de wijze waarop we eigenlijk kijken naar de maatschappij en de verschillende soorten, wat allemaal onderdeel is van de maatschappij. Want jij hebt daar bijvoorbeeld ook een opinieartikel, of althans een stuk over geschreven op een gegeven moment. Ja, vorig jaar juni, toen net de eerste versie van de coronawet op tafel lag. Precies, en dat gaat eigenlijk ook over die verenging en over de verschillende typen rechten die we in onze samenleving hebben. Kun je dat iets verder? Nou, het artikel kwam eigenlijk voort, het opiniestuk, dat had een voorgeschiedenis, want eigenlijk vanaf het begin van de coronacrisis was ik zelf heel verbaasd over dat eigenlijk over zomaar allerlei rechten zoals onderwijsrecht, recht om in de publieke ruimte je te begeven, het recht op vergaderen met een groep, dat opeens niet mogelijk was zonder dat daar een politieke discussie over was geweest. En die eerste twee weken was dat nog ala, maar daarna leek het mij nodig om in elk geval die dilemma's politiek te bespreken. Ja. En toen had ik contact met een mensenrechtenadvocaat. En met hem besloot ik om een vergadering te organiseren, politieke grondrechten in het coronatijdperk. En tot onze verrassing werd die vergadering door de veiligheidsregio verboden. Daarna zijn we naar de rechter gegaan, omdat we vonden dat zo'n soort vergadering. Op welke grond werd dit op basis van, er zijn op dit moment restricties en dat ja, er mochten geen bijeenkomsten zijn. Wij hadden een bijeenkomst gedacht van 30 mensen en dan met grote afstand en met ventilatie enzovoort, maar ook dat kon niet. Maar dat toonde voor ons aan dat je dus dat er geen ruimte was voor überhaupt politiek hierover na te denken. En uiteindelijk is die vergadering op 5 juni gehouden, dus toen het net weer mocht. En daaruit kwam een initiatief voort, dus met een aantal juristen, denkers, universitair docenten, mensenrechtenactivisten, om de coronawet zoals die daarvoor lag, om die te bestuderen en daar bij Kamerleden en op ministeries over aan de bel te trekken. En dat opiniestuk was de kortste samenvatting van onze standpunt. Van waar jullie het inderdaad over wilden hebben. Dus dat ging over 6 redenen waarom de coronawet niet toelaatbaar is. Precies. En eigenlijk ook bepaalde soorten vrijheden waar onze overheid voor zou moeten staan, dat die dat in het geding zou brengen. Want wat we eigenlijk zien wat dat betreft, tenminste wat ik merk bij jullie verschillende standpunten waar je dit over wil hebben, is dus als we het hebben over de vrije ruimte waar we met z'n allen ons in bewegen, die polariseert eigenlijk op een bepaald soort wijze. Het beperken van die vrije ruimte, dat op zich al polariseert, omdat je elkaar minder vanzelfsprekend tegenkomt. Dus als iedereen thuis werkt en ook niet meer op bijeenkomsten samen mag komen, of dat nou een debatbijeenkomst is of gewoon naar een film waarna je na afloop aan een bar zit of zo, dan beperkt dat het gesprek onderling. En dat alleen al maakt dat standpunten verharden. Want er is niet meer een uitwisseling. Nee. En dat zien we nu gebeuren. En dat is, ik zie mijzelf meer als dat ik een soort middenstandpunt probeer in te nemen. Maar dat stuit op onbegrip op zijn minst, maar echt ook wel agressie. En dat is best beangstigend. Ja, ik heb het gevoel dat we daarbij een soort politieke wijsheid zijn verloren, collectief. In de zin van dat als het ingewikkeld is en als er heel veel belangen en waarden op het spel staan,
zoals met deze pandemie, dat dan je juist meer democratie nodig hebt in plaats van minder. Zeg maar, als de boel zijn gang gaat en er zijn de gebruikelijke problemen, er valt een boom om, en dan kun je managen. Dan heb je de tools, hè, van wat je dan kunt doen. Dan hebben we de politie en de brandweer. En dan hebben we... maar juist probleem. Als het... als er een zo'n nieuw, groot, onoverzichtelijk vraagstuk is waarbij alle variabelen onhelder zijn, ook onhelder is wat als je ingrijpt, wat dan weer het gevolg is, dan moet je dat stapje voor stapje doen en moet je eigenlijk zoveel mogelijk gezichtspunten daarbij betrekken en mensen die daarbij door getroffen worden. En nu komen we ook weer op die verenging, wat je inderdaad aangeeft, wat dan dus niet alleen plaatsvindt in de publieke ruimte, maar in die zin ook in de wijze waarop we eigenlijk verschillende soorten visies, verschillende soorten achtergronden meenemen in het afwegen van de verschillende belangen die daar eigenlijk spelen in de samenleving. Ja, ik ben daar niet alleen in door dat te zeggen. Ik hoorde het ook Cenk Willink zeggen, die was vorig jaar mei in Buitenhof. Die zei van in tijden van crisis heb je minder management nodig en juist meer democratie. Want wat doet eigenlijk die democratie in tijden van crisis? Waar zorgt dat voor? Je moet onderscheiden natuurlijk een crisis zoals een aardbeving. Die hebben we niet al te veel in Nederland. Maar dan moet je natuurlijk gelijk handelen. En dan hebben we een veiligheidsregio die bijvoorbeeld die dan even buiten de democratische orde, want het is geen democratisch gekozen orgaan, de boel op kan rechttrekken. Maar in dit geval hebben we te maken met een grote, langdurige crisis. En dan moet je inderdaad zorgen dat dat je juist de maatschappelijke dialoog faciliteert in plaats van onmogelijk maakt, wat nu het geval is. En want de Kamer is natuurlijk het door democratische orgaan bij uitstek en de gemeenteraden en de provinciale staat. Maar aan het Kamergesprek gaat altijd ook een maatschappelijke dialoog vooraf. En die maatschappelijke dialoog is de afgelopen tijd eigenlijk onmogelijk gemaakt. Nou, hij was fysiek onmogelijk. Ja. En sommige mensen dachten, dat zei de rechter ook toen we die zaak voerden, van ja, je kunt toch videoconferencen. En mijn ervaring was juist dat videoconferencen in elk geval niet leiden tot een soort moment van, ja, we gaan iets doen hieraan. Dus dat commitment. Alles blijft op afstand. Ja. Wat dus heel verrassend was, dat juist na die bijeenkomst over die grondrechten er gelijk een initiatief ontstond. Hè? Want je merkt, mensen vertrouwen elkaar of leren elkaar kennen en hebben het gevoel van, we kunnen iets en laten we samen iets doen. Dus dat gemeenschapsvormende element zit daarin. Een ander soort energie wat daarbij vrij kan komen. Ja. Ja, ja, en je noemt inderdaad van, het is belangrijk om dan in een democratie naar verschillende geluiden ook naar voren te halen. Wat jij ook noemt, wat ik interessant vond, we hebben het tijdens het voorgesprek kort over gehad, dat je zei, ja, eigenlijk kan de postnormale wetenschap ons hier verder bij helpen. Ik was nog benieuwd, wat kunnen we daarvan leren en wat verstaan we daar eigenlijk onder? Ja, de postnormal science, dat is een begrip wat collega's waar ik werkte in Noorwegen, dat zijn wetenschapsfilosofen, mee werkten. Jeremy Rifkin onder andere is een van de munters van dat begrip. Maar dat is eigenlijk in de lijn van wat ook Cenk Willink zei, van dat in tijden van crisis, en dan nemen ze bijvoorbeeld Tsjernobyl, ook een crisis die ook met langdurige gevolgen, dat je dan eigenlijk niet meer weet. Ook als wetenschapper kun je niet meer die puzzels oplossen. Het paradigma werkt niet meer, want je weet niet die impact en je weet ook niet wat je kunt, welke maatregelen je kunt doen. En op dat moment moet de wetenschap erkennen dat ze dus dat kennis, nieuwe kennis maken, juist betekent al de vormen van kennis aanboren. En dat betekent ook kennis van allerlei actiegroepen en bewoners en allerlei betrokkenen. Zou je daarbij dan eigenlijk ook willen pleiten voor een meer bescheidene rol van de wetenschap zoals die tot nu toe een rol heeft gespeeld? Omdat het gaat ook over andere verschillende soorten vormen van kennis? Of? Ik heb het idee dat de manier waarop we tegen wetenschap aankijken
inderdaad wel een remake behoeft. En dat het beeld wat veel mensen hebben is dat wetenschap een soort fabriek is die waarheid produceert, objectieve waarheid. En als wetenschapsfilosoof kan ik ze wel uit die droom helpen. Maar volgens mij iedereen die een eerste college wetenschapsfilosofie krijgt, volgens mij heb jij dat ook gehad, wordt ook al bevrijd uit die droom. Zeker. He, wetenschap is mensenwerk, wetenschap is een interactie van allerlei verschillende theorieën. Vanuit een hypothese. Bepaald soort paradigma. En daar komt altijd, of na verloop van tijd, komt daar een soort voorlopige stand van zaken uit. Maar dat is zoeken. En er zijn punten dat je puzzels kunt oplossen, maar er zijn vervolgens ook weer punten in die ontwikkeling van wetenschap dat je het niet meer weet en dat je de vensters weer open moet zetten. Ja, en dat doen we eigenlijk op dit moment onvoldoende? Of nou, die wetenschap die gaan we zien ook als een bron van hoop om het antwoord te geven. En je ziet dat nu dat binnen de wetenschap natuurlijk allerlei alternatieven, nu tot alternatief verklaarde geluiden, dat die niet goed podium krijgen. Dus ik denk ook, maar ik heb daar geen onderzoek nu naar gedaan. Dat zou ik wel heel graag willen doen, dat binnen die wetenschap ook diezelfde verstarring die in het politieke discours is, het ook heeft plaatsgevonden. Ja, misschien weet je, dat stuurde een van onze leden van de Vierde Golf ons toe, het hoofdredactioneel commentaar in het British Medical Journal, het oudste medisch-wetenschappelijke tijdschrift, die al in november 2020 klaagde hoeveel, hij noemde het zelfs corruptie, er in de wetenschap was. Ja, het is nog wel goed om trouwens eventjes te noemen, wat is de Vierde Golf? De Vierde Golf is een collectief van een aantal mensen die zichzelf hebben gevonden, die, zoals ik dan, links voor ze gesorteerd zijn, maar tegelijk ook zich verweest voelden door de, mag ik wel zeggen, lakse, onkritische houding van de linkse politici die wij kennen. Ja, want je noemde het net natuurlijk al even van, oké, ik heb eigenlijk alleen het idee dat bij Forum voor Democratie een bepaald geluid ten aanzien van deze crisis hoorbaar is. Hoe zit het met de rest van het politieke spectrum? Nou, weinig tot niets. En die verweestheid heeft ons eigenlijk bij elkaar gebracht. En wij streven naar een wat pluriformer debat om te komen tot een pandemiebestendige democratie. Dus dat is wat wij proberen te doen met debatten, maar ook optreden zoals deze. Mm-hmm. En artikelen schrijven. En op die manier proberen toch dat democratische gesprek ook, zeg maar, op links gestalte te geven. En wat Martijntje net zei over de wetenschap, geldt natuurlijk net zo goed voor het politieke debat of het democratische debat. Dat is niet iets wat aan politici gegeven is. Dat moeten we allemaal doen. Met z'n allen voeren. En dat kost echt moeite. Hè? Wil je dat goed doen, en zeker nu met zo'n wicked problem wat we nu hebben, langdurige, onzekere situatie, dan is het van het grootste belang dat je dus de tegengeluiden van het huidige discours, dat je daar actief naar op zoek gaat en moeite doet om daarnaar te luisteren en te waarderen. Hoe zie je dat ze dat op dit moment in Den Haag doen? In tegenstelling, het wordt juist nu verdacht gemaakt. Ik hoor ook dat mijn mening toxisch is, bedreigend, gevaarlijk. Jouw mening in de krant? Ja. Ja. En dat hoor je door de mensen die daarop reageren? Ja, ook van collega's. Ja, zeker. Ook in mijn werksituatie. Wat best, laten we zeggen, opvallend is. Want het is een mening die ook niet, best zoals ik zei, volgens mij zit ik ongeveer op een middenpositie. Maar hij is niet heel radicaal. Ik vind vooral mijn pleidooi is juist om dat gesprek aan te gaan. Maar dat is al, wordt als bedreigend en toxisch bestempeld. En daarmee ook niet bediscussieerbaar. Dus de dialoog wordt echt actief tegengewerkt. Enig idee waaraan dat ligt? Ik denk angst, paniek, die toch in het begin door de beelden vanuit China en Italië is dat toch wel, zijn mensen in een shock gekomen. Mm-hmm. Dat was ook echt bedreigend, hè, in het begin. Dus wat dat betreft denk ik ook de eerste maanden wat er toen is gebeurd, dat wil ik iedereen vergeven. Want het was gewoon echt een onduidelijke situatie. Maar we zijn nu echt wel anderhalf jaar verder, ruim. Dus we mogen ons nu ook wel even achter het hoofd krabben en denken, wat is er eigenlijk gebeurd? En
even in en uit te ademen, zo gezegd. Ja. En even rustig niet alleen de boel te proberen te overzien. Ja. En dus ook de mensen die misschien een standpunt hebben waarvan je denkt van, nou, dat is in ieder geval niet waar. Dat je daar wel moeite voor doet om daarnaar te luisteren. Ja. Want vaak, dat is wat ik wel heb geleerd, is dat misschien de feitelijke standpunten misschien wat ver van je afstaan. Maar de onderliggende, misschien meer intuïtieve bezwaren of angsten wel degelijk gegrond kunnen zijn. Ja, en nou ja, ik heb het van tevoren eventjes natuurlijk over gehad. Dat je eigenlijk aangaf van ja, ik heb niet het idee dat dit nu uit de lucht komt vallen. Dat we dat de open debat eigenlijk met elkaar, dat we dat moeilijk vinden. Maar dat eigenlijk een trend is die al langer is ingezet. Ja. Ja, ik zei je, ik ben al in het begin, ik ben hartstochtelijk voorstander van die dialoog. Maar ik heb ook wel heel lang het vertrouwen gehad dat we in Nederland daarin eigenlijk een rijke traditie hebben. Ik denk dat wij allemaal, alle drie, ook zeg maar aan dat publieke debat ook meedoen, zeg maar als denkers. En dat daar altijd ook wel de ruimte voor was om dat te doen. Maar inderdaad is het niet helemaal nieuw. Het publieke debat is al verschraald. En je zou kunnen zeggen, zeg maar, dat... Wanneer is dat zo'n beetje ingezet? Ik denk zelf dat ook iets te maken heeft met de neoliberale ideologie, waarbij zeg maar de homo politicus opzij gezet is voor de homo economicus. Om dat even kort aan te duiden. Dus en hoe zie je zeg dan maar, die relatie idee dat je het mensbeeld van dat we gemeenschapswezens zijn, burgers, hè, met grondrechten, die, dat is ook het hoogste ideaal, dat je een autonoom wezen bent dat zichzelf kan uitspreken en ook dat samen met anderen kan vormgeven aan hoe je moet leven, aan het goede leven. Dat ideaal is eigenlijk. Ja, het ideaal van de homo economicus als held, zeg maar, van degene die door economisch actief te zijn en kan winnen dan van de anderen. He, dus waarbij je allemaal concurrent bent van elkaar en consument, maar geen gemeenschapswezen. Wat doet dat in die concurrentie? Dat doet volgens jou iets met de publieke ruimte die we weten te organiseren, waarin mensen zich kunnen uitdrukken? Ja, maar het lijkt, het lijkt te gaan over management. Hè? Dus het gaat over niet meer over dat er heel veel verschillende manieren zijn om die gemeenschap vorm te geven. Dus eigenlijk nog één manier blijft er over. Ja, nou dat ik denk dat die gedachte op heel veel plekken heeft de post gevat. En dat die inderdaad onze rijke liberaal-democratische traditie heel erg tekort doet. Ja. Waarin juist het idee is dat we gemeenschapswezens zijn en maar ook heel verschillend kunnen denken over die gemeenschappelijke zaak. Onder invloed eigenlijk van de toename van nou ja, wetenschap, het idee van beheersbaarheid, wat natuurlijk ook steeds groter is geworden. Het idee van oké, we hebben hier te maken, nou ja, in dit geval dan met een pandemie, een probleem dat we kunnen uitroeien. Ja. Daar gaan we voor, we bijten ons daarin vast om het op die manier te doen. Is heel eenzijdig, dit is het antwoord en anders is er... Het is een illusie van controle. En door dat idee in die zin te wekken, krijg je dus eigenlijk dat al het andere aan de zijkant wordt geschoven. En dat zijn meningen, want dit is een soort verabsolutering. Dat is de waarheid, die kant gaan wij op. Nou ja, we hebben denk ik de economie heel erg verabsoluteerd. Mm-hmm. En de economische groei. En het zijn juist, daarom was ik zo verbaasd dat het op links zo stil bleef. Want het zijn juist altijd linkse denkers geweest die tegenover die economisering en die functioneel rationalistische, bureaucratische opvatting en altijd de solidariteit en de rechtvaardigheid in hebben gebracht. Dat daar oog voor moet zijn. En dat dus dat de vrijheid van het individu en de vrijheid om gemeenschapswezen te zijn juist vanuit die controle in de knel komt. Dat is natuurlijk ook het gedeelte wat eigenlijk jij hebt aangegeven in je artikel. Die term solidariteit van origine bij het linkse spectrum van afkomst is gekaapt door de andere kant, om het zo te zeggen. Ja, vind ik wel. En verabsoluteerd. Er is één vorm van solidariteit.
En dat is solidariteit met mensen met een zwakke gezondheid die mogelijk schade ondervinden van, of komen te overlijden van corona. Maar solidariteit met andersdenkenden of mensen die een andere aanpak voorstaan, die is er niet meer. Dat lijkt niet te mogen. En ja, om daar nog even op dat. We verwachten, lijkt wel, van de regering, van politici, dat als er een probleem is, zoals nu, dat dat op zo efficiënt mogelijke manier gemanaged wordt. Daar komt het eigenlijk op neer, dat verwachten we. En daar hoort, bij die visie hoort geen discussie. Want dat loopt maar in de wielen, natuurlijk. He, dan moet je, dat houdt maar op. En dat is echt een recept voor een tunnelvisie of een aanpak die maar één perspectief kent. En dat is eigenlijk zin. Kan er niet over dat perspectief, als je zegt van nou, dit is de weg waar we naartoe gaan, kan niet over dat perspectief. Ja, nu wat we misschien zien in de samenleving gebeurt het te weinig. Mm-hmm. Maar in principe moet het toch altijd zo zijn, of je het nou hebt in die zin over links of rechts spectrum, mm-hmm. dat allerlei verschillende soorten strategieën altijd mm-hmm. onderdeel ook blijven van een debat of van een gesprek. Ja, zeker. En hoe, want je geeft aan van oké, nou ja, de term solidariteit van origine komt inderdaad bij het linkse spectrum. Ja. Heb je dan ook het gevoel op dit moment dat de linkerkant daar echt ook wat meer aan zou moeten doen en zich daar meer over zou moeten laten uiten dan de rechterkant, omdat het van origine van die kant komt? Nou, liever beide. Even goed natuurlijk. Ja. Dat is, iedereen zou dit moeten doen, maar onze verbazing zit er juist in dat het op links zo stil is. Terwijl er op zijn minst een dilemma ligt. Ja. Die term werpt een dilemma op. De vraag is altijd solidariteit met wie? En dat kan, ik herhaal wat jij zegt, het kan niet enkelvoudig zijn. Ja. Dus het dilemma wordt niet of nauwelijks benoemd. En dat geldt ook bijvoorbeeld voor GroenLinks, een partij waarvan ik lid ben, al heel lang. Die heeft altijd voor in de mond de open samenleving. Wat betekent juist de democratische samenleving waarin iedereen verschillend mag zijn en verschillend mag denken. En GroenLinks heeft zich ook altijd, ook in zijn verkiezingsprogramma's, verzet tegen een autoritaire staat. Die bijvoorbeeld veiligheid ook gaat verabsoluteren en dan mensen ook op allerlei manieren gaat bewaken met camera's bijvoorbeeld. En, trek je hier dan nu een lijn naar een autoritaire staat? Hoe de afgelopen tijd, of zie ik dat verkeerd? Ik zie dat er in elk geval een dilemma ligt. Ik weet niet of we nu een autoritaire staat zijn, maar de coronawet was wel een voorbeeld. Trekjes. Waarbij, zeker in de eerste versie, het parlement eenvoudigweg buitenspel werd gezet. Voor een jaar bleef die wet gelden en dan kon het parlement alleen maar de voortzetting van die wet ontkrachten door het kabinet te laten vallen. Dus, En dat kan nu al niet eens meer, want ze zijn al een tijdje gevallen. Ja. Ja, ik wil nog maar, ik bedoel, het dilemma is dus niet benoemd. Niet eens benoemd. Dat daar een grote spanning tussen die waarden zit en het feitelijke beleid. En dat heb ik echt heel erg gemist. Ja. Het hebben over een totalitaire staat is natuurlijk niet zo heel erg vruchtbaar, omdat je dan al snel een vergelijking krijgt met meer totalitaire staten. Ja. En dan zeggen, zo erg is het toch niet? Nee, zo erg is het ook niet. Dus het is ook in die zin geen totalitaire staat waarin we nu leven. Maar wat ik wel zie, is dat we de afgelopen anderhalf jaar wel totalitaire trekken hebben. Ja. He, dus een tendens, zou je zeggen. Het gaat wel om een fundamentele discussie hier van wat er op het spel staat. En die discussie, als we die niet hebben, realiseren we ons voldoende waar het over gaat. Ja, en dat gaat natuurlijk over het inperken van vrijheden, die onder omstandigheden misschien geoorloofd zou zijn of niet. Maar dat is natuurlijk wel een pijnlijke kwestie die allerlei dilemma's oproept waar je het over moet hebben. Ja. Maar ook het niet waarderen en zeg maar wegzetten van
dissidenten of andere opvattingen, dat zijn wel degelijk totalitaire trekken. Ja, ik ben benieuwd eigenlijk, we kijken hier dus nu op dit moment naar het dossier van de coronacrisis, waar we eigenlijk constateren, oké, Forum voor Democratie als populistische partij is eigenlijk de enige partij die een serieus tegenantwoord laat horen. Zijn er andere dossiers op dit moment in de politiek, in de maatschappij, waarvan jullie zeggen, daar zien de wat meer populistische kant van het spectrum, heeft het toch een heldere visie erop dan links. En dat mis ik eigenlijk ook in links. Ik wil trouwens daarvan wegblijven. Ik vind niet dat de Forum een helderder visie daarop heeft. Ik zie hun geluid als zeer opportunistisch. Want tegelijkertijd wil het Forum voor Democratie bijvoorbeeld het Europese Hof voor de Mensenrechten afschaffen. Wat precies in tegenstrijd is met opkomen voor de klassieke vrijheden. Dus ik zie dat echt als een gelegenheidspolitiek waar ik echt geen woord van geloof. En ik wil nog ook iets zeggen over de totalitarisme, want ik gebruik dat woord zelf liever niet. Mm-hmm. Ik ben op Hannah Arendt afgestudeerd en dus de origins of totalitarianism van haar is dat begrip, zeg maar. Maar ik zou wel zeggen, dus daarom spreek ik liever over een autoritaire staat, maar ook, ik spreek het ook het liefst over een totalitaire logica. En die zien we wel, zeker. En dat leidt nog niet tot het nazi-rijk direct, want daar zitten allerlei stappen tussen. Ja. Maar de totalitaire logica is de antidemocratische logica waarin je inderdaad denkt dat het probleem helder is en gaat managen vervolgens. En alle geluiden die zeggen, oh, maar dat probleem vind ik helemaal niet zo helder. Wat is eigenlijk het probleem? Het probleem is ook al die collateral damage bijvoorbeeld. Als daar geen ruimte voor is en ook geen ruimte bijvoorbeeld voor mensen die protesteren tegen de avondklok of die op het Museumplein weggestraald worden door het waterkanon, dan is dat een totalitaire logica of daar een voorbeeld van, een symptoom. Ja. Er zijn natuurlijk genoeg vragen te stellen, zei ik. En dus is heel veel onduidelijk. Je bedoelt vanuit de politiek? Of vanuit de maatschappij, vanuit de wetenschap, vanuit dus het hele, de notie dat er één waarheid is. Je ziet al dat zowel het OMT, het RVM, maar zeker ook het kabinet af en toe nogal verandert van standpunt. En dan weer heel stellig is. Ja. En dat is, daar zie je al aan dat niet klopt. En dat ik snap dat bij mensen wantrouwen oproept. Een bepaald soort stelligheid innemen. Ja, stelligheid die ook nog eens wijzigt. Dat je, ja, maar het was eerst dit. En dan ben je natuurlijk al snel ook een leugenaar. Dus dan je ziet de Twitterfiets al voor je. Dat helpt natuurlijk niet. En er zijn genoeg vragen te stellen over de aanpak of over de aard van het coronavirus. Het verwachte verloop ervan. Het zou voor jou bij uitstek een vraag zijn die gesteld zou moeten worden? Ja, ik heb een hele rits waarvan ik de antwoorden ook niet weet. Maar er wordt nogal stellig gezegd dat het vaccin besmettingen voorkomt. Terwijl dat, in de aanvraag van het vaccin voor toelating, is dat nooit beloofd. Dat is ook helemaal niet. Er zit wel logica achter. Dat snap ik wel dat mensen dat denken. Want als het ziekte voorkomt, krijg je dus ook minder. Ben je minder besmettelijk, misschien omdat je minder ziek bent. Ja, je krijgt het misschien minder snel, terwijl dat ook nog maar de vraag is. Maar als je minder ziek wordt, loop je er ook langer mee rond. Dus er zijn heel veel onderzoekers die dat ook daar vragen bij stellen. En dat over zo'n simpel feit, of je daar nou wel of niet meer besmettelijk van bent of minder na vaccinatie. Ja, daar mag je toch wel discussie over hebben, zou je zeggen. En dan nu al, zonder dat daar überhaupt duidelijkheid over is, ongevaccineerden uitsluiten of daarvoor oproepen, vind ik nogal ver gaan. Ja, want dat is natuurlijk ook een thema waar we het eigenlijk nog niet eens over hebben gehad. Ik bedoel, we zijn eigenlijk begonnen met, je ziet het debat verharden. Uh-huh. Maar er komt natuurlijk ook in landen om ons heen eigenlijk steeds meer gesprekken over, moeten ongevaccineerden, op wat voor manier kunnen die nog meedraaien, om het zo te zeggen? Mogen dat gebeurt die al. Ja, ja, het nou, wordt al. Hoe bezien jullie dat? Nou, dat is dus een gevolg van de totalitaire logica. Dit is de waarheid.
En die volgen we en daar volgen dan die maatregelen uit. Het pijnlijke is natuurlijk dat die duidelijkheid er helemaal niet is, terwijl je al wel mensen apart zet, zo gezegd. En dat is iets, daar moet je wel hele goede redenen voor hebben, wil je dat doen. Want je zet daarmee mensen tegen elkaar op. He, want mensen hebben om uiteenlopende redenen hebben ze geen vaccin tot zich genomen. Dat in de basis moet je dat respecteren. En als je daar niet klip en klare reden voor hebt om daar beleid op te voeren, dan moet je dat niet doen. En er wordt natuurlijk wel gesteld van we krijgen hier in Nederland niet dat de samenleving voor ongevaccineerden zal sluiten op bepaalde wijze. Er wordt gezegd van wij respecteren in die zin nog wel die vrije keuze. Ik ben daar blij mee, maar ik zie in ons omringende landen dat dat niet gebeurt. Mm-hmm. En ik zie ook dat er dit soort van beloftes worden gedaan en na een maand later worden ingetrokken. Dus maar de Kamer heeft net toegestaan met nipte meerderheid, eergisteren, dat wel degelijk dus ongevaccineerden straks moeten betalen voor grotere bijeenkomsten van meer dan 75 mensen of voor een test. En dat inderdaad berust dat op de discutabele inschatting dat gevaccineerden niet besmettelijk zouden zijn en ongevaccineerden wel besmettelijk zouden zijn. Waar ook al verschillend onderzoek naar is gedaan waarvan eigenlijk wordt gezegd, iemand die gevaccineerd is zou eigenlijk nog steeds net zo goed, misschien in mindere mate, maar ook corona bij zich kunnen dragen en het kunnen overgeven. Ja, en de Jonge, minister De Jonge heeft, demissionair minister De Jonge heeft volgehouden dat er geen sprake is van dwang of drang, dat het volstrekt redelijk is dat mensen die niet gevaccineerd zijn wel moeten betalen voor zo'n test. Want je had gebruik kunnen maken van het vaccin. Ik denk dat zijn redenering natuurlijk niet klopt. Want er is natuurlijk wel degelijk sprake van dwang op het moment dat je moet betalen. Dan is er gewoon een hogere drempel. Dan is er geen gelijkheid tussen een gevaccineerde en een ongevaccineerde in hun toegang tot de publieke ruimte. Als we het hebben in die zin over solidariteit. Ja. Missen jullie hier op zoiets dan ook de stem van links? Heel erg, ja. Ja. Heel erg. Maar ook op heel veel andere maatregelen die, laten we zeggen, nogal asymmetrisch werken. Zoiets als de scholen sluiten of een avondklok, noem maar eentje. Die hebben natuurlijk verschillend effect op verschillende mensen. Stel je voor dat je het afgelopen anderhalf jaar zou moeten leven met vier kinderen op een driekamerfletje op drie hoog. Dat is ik kan me dat niet voorstellen, maar dat moet heel erg zwaar zijn. Maar als je, ik weet niet, een auto hebt, een tuin, werk wat makkelijk op afstand kan. De capaciteit hebt om kinderen te begeleiden met school, dat heeft ook niet iedereen. Genoeg geld om eventuele boetes te kunnen dragen. Een basisvertrouwen in de overheid. Al die facetten, dan was het misschien wel te doen de afgelopen anderhalf jaar. Maar als je dat niet hebt, en dat is natuurlijk ook een goed deel van de bevolking, dan komt dat nogal ongelijk op de mensen hun dak. En dat is wel iets wat we ons moeten realiseren. En waar ik vind dat, laten we zeggen, vooral mijn linkse politici daar echt steken hebben laten vallen. Ja, en die afweging wordt misschien ook niet echt openlijk gemaakt. Want als je mensen hiernaar vraagt en ze vragen wat denk je hier zelf van en in hoeverre komt dat voor? En er zijn denk ik legio mensen die hier een voorbeeld inderdaad van kunnen verzinnen van ik ken iemand bij wie het heel nadelig heeft uitgepakt. Dan is het alsnog van maar de verabsolutering, we doen het allemaal uiteindelijk voor een groter, hoger goed. Ja, maar de notie van we doen het allemaal is dus wat genuanceerder. Want ik doe het ook, sommigen ook weer helemaal niet hoor, maar voor mij is het echt veel makkelijker dan voor andere mensen. Ja. En dat is wel iets wat we ons goed moeten realiseren, want dat uit zich ook in schade. Echt schade waarvan ik denk dat we de komende misschien wel decennia nog moeten dweilen om dat recht te trekken.
Ja, het is altijd de vraag wie de zwakken zijn. Ja. Vroeger waren dat de arbeiders bijvoorbeeld, maar die bestaan niet meer precies op die manier. Maar die vraag moet je altijd opnieuw stellen. En ik vertrouwde inderdaad juist GroenLinks dat toe, dat ze, want die eerder wel die positie innamen, dat ze juist oog had voor die nuance, dat je die vraag met wie je solidariteit moet zijn nooit klip en klaar kunt beantwoorden, maar elke keer weer opnieuw. Afhankelijk van de context, van de situatie, van... Ja, precies. Ja. Ja. En ook het begrip vrijheid. Zo, het is voor filosofen echt smullen, deze crisis. Ja. Omdat al die grote begrippen weer eigenlijk heel confuus zijn en opnieuw gesteld moeten worden. Bevraagd moeten worden. Ja, want je hebt ook een gedeelte, onderzoek weet ik het niet precies, maar dat gaat voor jou over de term positieve vrijheid. Die je eigenlijk aangeeft, dat is ook van origine een term. Die hoort ook bij de wat meer linkse kant van het spectrum. Ja, ja. Ja, en wat verstaan we onder positieve vrijheid? Nou, allereerst de negatieve vrijheid zijn de vrijheden van het individu. Dus het recht inderdaad. Op eigendom, recht op eigen godsdienst, recht op vrije meningsuiting. En daarnaast heb je de positie, want links heeft gezegd tegenover de liberalen, die discussie speelde zich al rond Locke, rond 1700, 1800 af, van ja, maar het is niet genoeg dat je die negatieve vrijheid hebt. Want als je in armoede moet leven, geen dak boven je hoofd, geen eten, geen goede gezondheid, dan kun je die eigen vrijheid ook niet nastreven. Dus we moeten in elk geval solidair zijn met en zorgen dat we die vrijheid ook daadwerkelijk faciliteren. Die vrijheid om jezelf te ontplooien en je eigen mening te uiten. En daarbij hoort dus werken aan de positieve vrijheid. Dat, de positieve vrijheid is uiteindelijk dat, maar we moeten niet in die zin zorgen voor gezondheid, woning enzovoort. Ja. En dat zie je in onze grondwet daar een hele mooie weerslag van. Daar hebben we aan de ene kant een aantal klassieke vrijheden en dan vanaf artikel 11 geloof ik beginnen de sociale plichten van de overheid. Waar gezondheidszorg in één mond ook genoemd wordt met goede woningen en goede werkgelegenheid. En dat is één pakket samen voor mij. Het is dus niet zo dat je gezondheidszorg iets kunt verabsoluteren en zeggen, dan moet er maar wat minder vrijheden voor het individu zijn. Juist dat pakket samen laat ook juist die democratische wijsheid zien dat er altijd verschillend gedacht moet kunnen worden over die hoe die sociale plichten van de overheid om die positieve vrijheid te bevorderen ingevuld kunnen worden. Dus als het ware die ruimte voor die negatieve, die grondrechten, die negatieve vrijheid, is nodig om het politieke te houden. Hè? Het verschil van het gerichtheid op dat die grote gemeenschappelijke zaak eigenlijk elke keer weer tegen het licht gehouden moet worden om hoe je die... In een afweging eigenlijk over de totaliteit, waarin eigenlijk centraal staat, wat is het goede leven? Ja. Dat is in die zin de vraag. Ja, en je ziet dat in het neoliberalisme, als het ware de Trump en de Bolsonaro's, als uiterste de economie hebben verabsoluteerd. En dat is dan ook de economie van sommigen, van de winnaars. Het is je eigen schuld als je verliest. Maar nu lijkt het alsof in de crisis dus de bestrijding van de pandemie hebben verabsoluteerd. Zoals we eerder de economie verabsoluteerden. Maar waarbij, dat is maar één stukje van het faciliteren van die positieve vrijheid. En ik wil op geen enkele manier de nood en de ernst van de pandemie ontkennen. Maar ik denk dat we verder van huis zijn. Dat de schade veel groter wordt straks. Ja. Als we dat prachtige, een historisch gelaagde concept van de liberaal-democratische samenleving en rechtsstaat om zeep helpen.
En daar, dat is dus eigenlijk mijn grootste angst van wat er nu gebeurt. En dat dat gebeurt. Dat we niet zomaar naar normaal kunnen. Ja. En dat dat ook gebeurt zonder enig maatschappelijk debat. He, want je zou nog kunnen zeggen, als dat over een aantal jaar van maatschappelijk debat, dan zou er nog een verandering in plaats kunnen vinden. En dan kan je er ook wat van vinden, dan kan je nog tegen voor zijn. Maar dan zo werkt een democratie. Maar dit is vrij patsboom gegaan. En dat maakt al dat het eng is. Eng in vernauwend. En zou het maatschappelijk debat ertoe kunnen bijdragen, ook als je kijkt naar de verschillende grondrechten die gewaarborgd zouden moeten worden, dat we daar een betere afweging in kunnen maken als we dat debat wel open zouden voeren? En wat bedoel je dat we die grondrechten... Je gaf net aan, er zijn twee verschillende soorten, type klassieke en de sociale grondrechten, en voor beide moet gezorgd worden. Ja. En op dit moment worden we eigenlijk hiervoor in een neoliberaal discours meegezogen. Dus het economische werd verabsoluteerd. Op dit moment zien we de gezondheidszorg die verabsoluteerd worden. Zou het helpen op het moment dat we hier een gebalanceerd gesprek over hebben, als die ruimte eigenlijk wordt opengebroken, waarin de verschillende waarden mee worden genomen, dat we niet meer zo eenzijdig kijken naar hetgeen wat verabsoluteerd moet worden? Draagt eigenlijk, versterkt het elkaar in die zin, is mijn vraag. Ja, door die verabsolutering wordt de ruimte voor het politieke verkleind. En door de verkleining van de politiek kan die verabsolutering krijgt meer ruimte. Maar dat ben ik ook echt niet alleen in er zijn allerlei hoogleraren staatsrecht geweest die dat ook het afgelopen jaar hebben geroepen. Van die grondwet is er niet. Die klassieke vrijheden die zijn er niet. Voor makkelijke tijden, want dan is het simpel. Dan mag iedereen demonstreren en roepen. Nee, die zijn er juist voor moeilijke tijden. En die zijn er dus juist om het verschil van mening te blijven mogelijk maken. Ja. Want als je ze namelijk afbreekt en tussen haakjes stelt en inwisselbaar maakt, dan bij de eerste de beste volgende terrorismeaanval of zo, dan is het weer crisis. Dan is het weer crisis. Krijg je weer een crisis. Vandaar dat we met de vierde golf dus zeggen, we moeten naar een pandemiebestendige democratie. En ik vul daar eigenlijk in van, we moeten naar een crisisbestendige democratie. Er komen nog weer hele andere... We hobbelen van crisis naar crisis. Wat is de eerste stap die we zouden moeten zetten volgens jullie om daar naartoe te kunnen gaan? Dit hier, wat we nu hier doen. Dit gesprek. Dit is de eerste stap. Misschien het artikel in het Parool. Misschien jouw artikel daarvoor nog. Martijntje heeft de eerste stap gezet. Maar goed, het debat, het gesprek daarover aangaan met mensen. En daar echt moeite voor doen. En ik weet ook echt dat dat moeite kost. En dat snap ik ook. Ik snap het ook dat mensen in het huidige discours een tegengeluid, dat ook echt bedreigend kan zijn. Omdat mensen ook echt wel die paniek hebben gevoeld of nog voelen. Dus het kost ook echt moeite. En die moeite moeten we nemen. En dat gaat dus, dat moet dus echt op een respectvolle manier. Dus je moet het niet hebben over wappies en normies en schapen. En dat zit mensen weg en tegenover elkaar. Je moet de moeite nemen om met andersdenkenden het gesprek aan te gaan. En dat is juist best wel ingewikkeld. En dat dient gefaciliteerd te worden in de open publieke ruimte. Ik denk dat ook de overheid er goed aan zou doen om dat echt actief te gaan stimuleren. Ja. Nee, ja. En dat is inderdaad ook een wijsheid die verloren is. Ja. Dat die liberaal-democratische rechtsstaat niet iets neutraals is en iets vanzelfsprekend, maar juist iets wat je actief moet onderhouden en moet faciliteren. Alleen al in het onderwijs. De studenten en de leerlingen moeten leren discussiëren en met elkaar van mening leren verschillen hoe dat is. Maar je hebt ook vormingswerk nodig. Dat is trouwens allemaal afgeschaft in de jaren 80 met de neoliberalen. Dus bijvoorbeeld Hirsch Ballin, die minister was van Justitie. Ik las dat hij dat schreef. Van juist ons systeem moet bewust ervan zijn dat we een bepaalde keuze daarin hebben. Dat we een rechtsstaat zijn, maar dat we dat ook actief moeten onderhouden. Ja. Anders dan... Dan verschaalt dat. En wordt fragiel. En uitgehoord. Ja. Steeds fragieler. Ja. Ja. De klimaatcrisis is een nog veel grotere crisis, naar mijn inschatting, dan de
pandemie en de pandemieën die nog komen. En daar moeten we eigenlijk heel goed op voorbereid zijn als democratie. Een ecocratie is absoluut niet wat we willen. Ik denk dat juist zeg maar die democratische wijsheid het belangrijkste is wat we hebben. En met een ecocratie bedoel je in die zin dat dan op dat moment milieu verabsoluteerd zou worden? Ja, en dat onder het mom daarvan ook een heleboel individuele vrijheden zouden worden weggenomen. Dat is dan een debat, een gesprek misschien voor inderdaad iets verderop in de toekomst. Om eerst deze met z'n allen nog goed te kunnen voeren. Hartelijk bedankt Martijntje en Jupijn voor dit mooie gesprek. Dankjewel. Dankjewel. Beste kijker, vond je dit ook een interessante uitzending? Vergeet dan niet je te abonneren op De Nieuwe Wereld. Leuk dat je keek en tot de volgende keer.